We pakken vandaag onze vlucht boven de Geul weer op boven Schin op Geul. Het riviertje kruist hier de N595 van Wittem naar Valkenburg. In het dorp Oud-Valkenburg ligt de oorsprong van de stad Valkenburg. Het heeft een kerkje uit de 11e eeuw, het stamslot van de heren van Valkenburg, het Genhoes, en even verderop ligt kasteel Schaloen. Minder oud dan het Genhoes, maar wel een stuk frivoler in architectuur. We pikken de Geul weer op achter kasteel Oost. Bij de Nieuwe Kerk in Valkenburg splitst de Geul zich. We volgen de hoofdarm met zijn pas gerestaureerde kades en de nieuw gebouwde Geulpoort. Achter zwembad de Polvermolen komen de twee Geularmen weer samen. En op het terrein van de voormalige Leeuwbrouwerij wordt druk gewerkt aan de herontwikkeling van het gebied. Hier, na Valkenburg, loopt de rivier op sommige plaatsen pal langs de steile rand van het Geuldal. En daar ligt Château Sint-Gerlach, een van de mooiste hotels van Nederland. Met de Sint-Gerlacheskerk, waar het graf is van de heilige kluizenaar uit Houten. En als we Houten verlaten is nog net kasteel Hotel Geulzicht te zien en de andere gebouwen die samen Geulum vormen aan de voet van de Geulemerberg. Van hier tot de monding in de Maas heeft de Geul nog 6 kilometer te gaan. Wordt vervolgd.